Antwerpen en Gent zijn de grote slokkoppen uit het gemeentefonds. En na meer dan 20 jaar moeten de verdeelsleutels dringend veranderen. Dat vindt althans Koen van den Heuvel, zelf burgemeester van Puurs. En na 20 jaar in dit parlement verhuist hij wellicht ook na de verkiezingen naar de Kamer. Welkom, Koen van den Heuvel. Ja, aan het einde van deze legislatuur moeten we het dan plots over het gemeentefonds hebben. Misschien ook niet toevallig, want in oktober zijn er ook gemeenteraadsverkiezingen natuurlijk. En daar merken we, ja, daar is veel wrevel. Hè. Grote steden, Antwerpen en Gent, die krijgen gewoon veel te veel geld. En al de rest, ja, die moet het maar met weinig zien te rooien. Hè. Ja. Ja, dat is voor een stuk juist, maar ik zou er echt ook geen Calimero-verhaal van maken van de rest van Vlaanderen tegen de steden of tegen die twee grote steden. Het is denk ik wat complexer, hè, want elke gemeente, elke stad heeft zijn eigen problematiek. En er is natuurlijk een grootstedelijke problematiek, maar ik constateer vandaag hè, dus dat Gent-Antwerpen ongeveer €1500 per inwoner krijgt, terwijl sommige landelijke gemeenten €200. Hè, en dat is dus een factor... 200 tegenover 1500. Hè, ja. Dus dat is een factor 7. Ja. En dat lijkt mij toch wel heel erg veel. Mm-hmm. En vandaar dat wij pleiten om, en dat wordt nu bevestigd door die studie, van kijk, pas die criteria aan. Ja. Geen forfaitaire bedragen meer die sowieso naar de steden gaat, maar stelt daar in de plaats objectieve, transparante criteria. Ja. Werd dat dan vroeger te veel natte vingerwerk of... à la tête du client gegeven? Ja, er zijn hier nu ook heel wat criteria. Hè, van het aantal huurwoningen, het aantal kinderen en lagere schooljongeren. Dus dat speelt allemaal wel mee. Maar er zit ook die voorafname. En dat wil zeggen dat er een percentage sowieso naar de twee grote steden gaat. Naar de centrumsteden gaat. En ook naar andere steden. Ja, los en van alle criteria dan. En ik heb toch wel de indruk dat als ik dan soms die stedenlijst zie van 20 jaar geleden, dat ook wel toe wat te maken heeft met sommige burgemeesters die dan binnen hun partij of in het parlement wel dan sterk vertegenwoordigd waren. Vandaar dat wij zeggen van kijk, laten we nu dat herbekijken. Er is een objectieve studie nu door de universiteiten van Gent en Leuven en Antwerpen gemaakt. En die stellen dus eigenlijk voor van kijk, inderdaad, stop met die forfaitaire bedragen. Transparante, objectieve criteria en ook nieuwe criteria. Ja. Want u noemde denk ik ook bijvoorbeeld het klimaat als een uitdaging want het fonds bestaat intussen van 2002, als ik het goed heb. Ja, dat zijn wel de nieuwe uitdagingen waar we voor staan en waar die financiering geen rekening mee houdt. Ja, dus de energietransitie, want ik denk dat heel wat van die grote uitdagingen natuurlijk op Europees vlak moeten aangepakt worden. Maar ik heb het op het einde gezegd, hè, think global, act local. Ja. Uiteindelijk zullen die lokale besturen ook op lokale vlak de mensen moeten overtuigen. Dat zal niet de commissievoorzitter Ursula von der Leyen doen, maar dat zal wel het lokale bestuur. Ja, dat zal de burgemeester van Puurs, Koen van den Heuvel, moeten doen zelf. Ziet u dat in uw eigen gemeente, waar dan die noden toch wel anders liggen? En ziet u misschien criteria liggen en zeggen, kijk, daar zouden ze zich beter op baseren dan? Ja, ik denk dus dat het ook heel erg belangrijk is, bijvoorbeeld, om de open ruimte meer aan bod te laten komen. Hè. Dus dat toch ook onderhoud vergt. Dus ook naar de waterlopen toe, bijvoorbeeld. Groen, hè? Dus groen, hè, maar het aantal kilometers wegen of water lopen. Dus ik denk dat de waterproblematiek met de Blue Deal ook van deze regering heel erg belangrijk zijn. Dus dat zijn criteria die dus nu nauwelijks van til zijn en die moeten opgewaardeerd worden. Maar die grote steden krijgen natuurlijk veel. Er is sprake van die voorafname van 1 euro op de 3 gaat al naar Antwerpen en Gent. En dan blijkt nog dat Gent nog meer krijgt dan Antwerpen. Enfin, op de duur, je verstaat het toch niet meer? Ah, wel, nee. Vandaar dus dat echt op de schop moet. En ik zou niet alleen het gemeentefonds, hè, want er is ook nog heel wat koterij. Ja, er zijn heel wat andere bronnen van financiering. Dus, de voorbije jaren zijn daar wel wat aanpassingen gebeurd om te zeggen van dat gemeentefonds is moeilijk. Hè, want je hoort dat ook vanuit sommige politieke partijen, om N-VA niet te noemen, die zeggen, blijf er vanaf. Maar, en dan bouwen waarschijnlijk iemand uit het stadhuis van Antwerpen die schrik heeft om veel geld te verliezen. Ja, dat kan, dat laat ik in het midden, maar u zegt wat ik misschien denk.
Maar, en dan is er een koterij ernaast gebouwd. Ja. En dat hebben we in het begin van deze legislatuur eigenlijk gedaan met het Open Ruimtefonds. Ja. En als je al die middelen van het gemeentefonds, het Open Ruimtefonds, het Stedenfonds, want dat bestaat ook nog eens, dan de projectsubsidies. Ja. Er worden honderden miljoenen per jaar projectsubsidies uitgedeeld. Als je die allemaal samentelt, dan denk ik, kan je een nieuw gemeentefonds maken op basis van objectieve criteria, zonder dat er ook grote verliezers zijn. Want uiteraard, als ik het zo hoor, een grote stad heeft er natuurlijk veel meer mogelijkheden, misschien mensen ook, om dat allemaal uit te vlooien, terwijl een kleine gemeente nauwelijks weet hoeveel subsidies er in de lucht hangen van Vlaanderen. Ja, zo is dat voor de projectsubsidies. Ja. Dus ik denk als je al die koterijen en verschillende subsidiemechanismen samenlegt, dat het, en als er dan misschien nog wel een extra budgetaire inspanning komt, want ik denk echt dat die lokale besturen in de voorhoede staan om die nieuwe uitdagingen echt aan te gaan, van vereenzaming, ook de achteruitgang van de basisdienstverlening, de digitalisering, niet iedereen kan mee, dus dat moet toch goed begeleid worden. Bij de mensen. De wooncrisis, dus dat de mensen die wat verder staan van de arbeidsmarkt, dus die gaan wat intenser moeten begeleid worden dan de VDAB nu doet. Ja. Dus dat zijn allemaal nieuwe opdrachten, de integratie van de nieuwkomers, waar dus de lokale besturen toch echt in de voorhoede kunnen staan en ook het verschil maken. Ja. Ik hoorde ook vanuit de oppositie, om Jeremy van Eekhout niet te noemen, die zeggen fijn, maar jullie zijn allemaal, CD&V en OPV, wel rijkelijk laat tot het goede inzicht gekomen. Ja, dat is compleet onjuist. Ja, want, beter laat dan nooit misschien. Maar het is ook onjuist wat Jeremy zegt. Ik vond het eigenlijk een beetje jammer op deze laatste dag van de legislatuur, omdat hij heel goed weet dat voor mijn partij het heel erg belangrijk is. Vandaar dat wij de initiatiefnemers waren van het Open Ruimtefonds om toch al een beetje die landelijke gemeente te compenseren in het begin van de legislatuur. Ja. Waar Jeremy dan zit in Anzegem, als ik me niet vergis. Ja, omdat het gemeentefonds toen hervormen politiek moeilijk lag, is dus dat er gekomen. Dus we zijn er echt al jaren mee bezig. En kijk ook naar de vragen die we samen met collega Warnee hebben gesteld de voorbije jaren. Dan ben ik nogal gerust dat we goed uitkomen. Oké. Maar goed, er zullen waarschijnlijk, zoals ook iemand zei van Miert, denk ik, er zullen misschien wel winnaars en verliezers zijn. We zullen het weten, want het moet allemaal opnieuw onderhandeld worden. En dat zal voor de volgende Vlaamse regering zijn. U zei het zelf, we zitten nu aan het einde van de rit. En ja, u neemt afscheid, hè, want u verhuist waarschijnlijk, als het God en de kiezer belieft, naar de Kamer. Ja, het is toch wel een speciale dag voor mij, want ik zit hier 4 legislaturen, dus 20 jaar. Ik heb een hele mooie tijd mogen beleven. Ja, het einde van de vorige legislatuur nog als minister, dat kon ook wel tellen natuurlijk. Ja, ik ben ruim 8 jaar fractieleider geweest en dat is toch ook een heel mooie functie, want dan voel je echt de hartslag binnen het parlement. Moet je toch onderhandelen met je collega's, fractieleiders, ook met die van de oppositie. Ja. Ik heb bruggen proberen te bouwen tussen de verschillende politieke partijen om vooral die daadkracht te houden, want ik denk dat dat de mensen vragen, dat politici voor oplossingen zorgen, niet alleen paraafra of ruzie maken, maar ook toch wel wat vooruitgang boeken. Dus nu is dit voor mij het einde verhaal in het parlement, maar ik hoop, ik sta op nummer 2 achter minister Verlinde in Antwerpen. Dus om in de Kamer, en dat is een nieuw parlement, een nieuwe uitdaging, maar dat is misschien nog wel even om terug alle batterijen op te laten. De drive is er in ieder geval. En denk ik, een burgemeester van Puurs die zo wereldberoemd is geworden, die de hand van Obama heeft mogen kussen bij wijze van spreken, die gaat dan wel genoeg voorkeurstemmen halen zeker? Want het zal toch wel spannen in Antwerpen voor u? Ja, in Antwerpen is het altijd een moeilijke kieskring, maar ik voel binnen mijn partij dat we terug in de goede moed zitten en dat er optimisme is. En het is natuurlijk nog een maand campagne voeren, maar we gaan er alles aan doen om een mooi resultaat te halen. Deur na deur bijna. Ja, maar ik denk dat ook onze boodschap, het is een boodschap met heldere standpunten, maar het is een boodschap niet van de polarisatie, maar oplossingsgericht en dat krachtig hervormen op een geloofwaardige manier. En daar staan we voor als een centrumpartij. Okay. En daar gaan we voor strijden om dat waar te maken. Koen van den Heuvel, 4 legislaturen hier. En dan laten we u met pijn in het hart, denk ik, vertrekken naar de Kamer. Maar we kunnen niet anders dan u veel succes toe te wensen. Dank voor het gesprek. Dank u wel.